Net geen 10.000 euro bruto inkomen afgelopen maand. In deze video gaan we kijken naar hoe dat nou precies is opgebouwd en vooral het gedeelte van het passieve inkomen dus. Maar behalve naar mijn inkomen gaan we ook kijken naar mijn vermogen. Hoe is dat de laatste 3 maanden eigenlijk gegaan? Meteen een update dus van het laatste kwartaal. Al die informatie over mijn inkomen en mijn vermogen krijg je dus in deze video. Dus laten we snel beginnen. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van passiefinkomen.nl. Mijn naam is Ruud en op dit kanaal maak ik elke week 2 video's die gaan over persoonlijke financiën, investeren en beleggen of passief inkomen. Dus zijn dat onderwerpen die je leuk vindt, waar je meer over wilt zien, klik hieronder op abonneren, dan mis je nooit meer een video. En zoals gezegd gaan we in deze video dus kijken naar aan de ene kant mijn inkomen en aan de andere kant mijn vermogen. Mijn inkomen maak ik eigenlijk elke maand een video van en vooral dus het passieve gedeelte. En aangezien we weer een kwartaal hebben afgerond gaan we ook weer kijken naar mijn vermogen. Wat is nou mijn eigen vermogen ten opzichte van een kwartaal geleden? En vind je het nou een leuke en interessante video? Geef even een duimpje omhoog. Dat is niet alleen leuk voor mij, maar ook waarschijnlijk goed voor YouTube. Ik krijg meer kijkers, meer abonnees en ik kan dus meer mensen bereiken en inspireren met mijn video's. Maar laten we dan naar het eerste onderwerp gaan van deze video en dat is mijn inkomen. En dat was afgelopen maand 9.851 euro en dat is dus een bruto bedrag. Want precies aan netto, dat weet ik nog niet. Dat zien we aan het einde van het jaar wel weer. En dit is eigenlijk uit 2 gedeelten opgebouwd. Natuurlijk, ik werk nog steeds 38 uur in loondienst. En daar komt 2700 euro vandaan. En de rest komt dus uit passief inkomen. En dat was afgelopen maand 7151 euro bruto dus. Nou, terwijl dat de maand ervoor nog 4610 euro was. Oftewel, de afgelopen maand zijn we er in passief inkomen eigenlijk al 55% op vooruit gegaan. En juist dit passieve inkomen zal ik even kort gaan behandelen. Ik ga er niet uitgebreid op in zoals ik bij mijn vorige video deed. Eigenlijk omdat nog steeds dezelfde inkomstenbronnen eigenlijk zijn. Ik heb heel veel plannen. Ik heb alleen de tijd niet ervoor gehad om die plannen allemaal uit te werken. Zoals aan mijn website werken, een cursus maken, social media, noem het allemaal maar op. Dat staat nog steeds. Ja, ik maak kleine stapjes, maar nog niet de stappen die ik eigenlijk had willen maken. Maar ik wil in ieder geval wel gaan vergelijken met hoe mijn inkomsten van passief inkomen zich eigen verhouden ten opzichte van de maanden ervoor. En laten we dan ten eerste gaan kijken naar YouTube, het platform waarop ik deze video's allemaal publiceer. Belangrijkste platform wat ik tot nu toe gebruik, naast mijn website en social media dus. Eigenlijk is YouTube nog steeds het grootste, het meeste bereik. Als we dan gaan kijken naar de inkomsten van de afgelopen maanden, dan hebben we ten eerste juli. Toen had ik 22 euro. In augustus werd dat al 137 euro, dus het was al 6,2 keer zoveel. En nu in september, afgelopen maand, ongeveer 290 euro, omdat ik de laatste dag nog niet precies weet. En dat is dus eigenlijk weer meer dan een verdubbeling ten opzichte van de maand ervoor. Nou, dat heeft er vooral mee te maken, ik heb er geloof ik iets meer dan 800 abonnees bij in de laatste maand. Veel kijktijd, dus mijn video's worden ook steeds meer bekeken. En juist daarop verdien je natuurlijk geld met de reclames die eronder komen. Als dit zo doorgaat, dan eindig ik het jaar met zeker 5000 abonnees. En verwacht ik ook dat ik rond de jaarwisseling ergens 1000 euro in de maand uit YouTube zal kunnen halen. De rest van mijn passieve inkomen haal ik uit affiliate marketing. Nou, aan de ene kant zijn dat de links die je onder deze video vindt van verschillende aanbieders. Die kun je daar vinden zoals de Giro, FedEx, Bink, noem het allemaal maar op. Maar ook enkele kleine aanbieders met bijvoorbeeld actiecodes waar je gebruik van kunt maken. Daar heb ik een inkomen uit en één daarvan is de aanbieder Peaks. En bij Peaks kun je juist automatisch gaan beleggen omdat je het koppelt aan je bankrekening en deze transacties afrondt. Dus bijvoorbeeld 51 cent wordt afgerond naar een euro en automatisch 49 cent belegd voor jou. Nou, mensen die zijn eigen aanmelden, ik heb daar laatst een video over gemaakt over hoe het werkt. Ik zal hem hier even plaatsen. En dan kun je een actiecode gebruiken. Daar krijg ik 5 euro voor. Maar ook degene die er gebruik van maakt, krijgt dan 5 euro tegoed. Dus je hebt eigenlijk al een mooie start. En de afgelopen maand heb ik daarmee 55 euro verdiend. Dat is dan wel een stuk minder dan de 405 euro die ik vorige maand verdiende. Maar dat is eigenlijk ook wel te verklaren. Aan de ene kant omdat ik toen die video heb uitgebracht. Dus natuurlijk gaan veel mensen zijn eigen dan aanmelden. En ze hadden een actie. Elke vijfde vriend kreeg je 25 euro voor. Eigenlijk en in die maand zelfs 50 euro. Nou, blijkbaar zat er een limiet op. Je mocht maar 50 mensen aanmelden voor die extra bonus. Die heb ik inmiddels gehaald, dus ik krijg die extra bonus niet meer. Ik krijg alleen die 5 euro per iemand die zijn eigen aanmeldt. Nou, dat is eigenlijk de verklaring. Dat zijn nu 11 mensen zijn eigen aangemeld de afgelopen maand en dus maar 55 euro in plaats van stukken meer. Ook heb ik hier onder deze video een link staan naar Bol. Eigenlijk naar boeken op Bol, want boeken die ik aanraad, die leuk zijn om te lezen, waar je dingen uit kunt halen, informatie uit kunt halen. En natuurlijk zijn dat weer affiliate links. Ik krijg daar een kleine vergoeding van als iemand die boeken koopt of via die links iets anders koopt op Bol. Stel je gaat kijken voor het boek, maar je komt met speelgoed,
sluit je de bol.com website af. Dat zou kunnen. Daar krijg ik een vergoeding voor. En dat was afgelopen maand €14,30. En als laatste van de kleine aanbieders hebben we Buck Zero. Dat is iets wat... Afgelopen week heb ik daar een video over gemaakt. Een nieuwe aanbieder in Nederland. Ik zal hem ook hier weer plaatsen. Je kunt dan aandelen kopen via je telefoon. Dat is gewoon heel erg makkelijk. En op dit moment nog gratis in ieder geval. Ook daar hebben ze veel mensen zijn eigen weer aangemeld via die link in die video. En onder de mensen die zijn eigen aanmelden of mensen die vrienden aanmelden, daar worden aandelen verloot. Ik heb inmiddels 9 aandelen gekregen die samen €37,74 waard zijn op dit moment. En dan blijft er nog een bedrag van €6,754 over. En dat is dus het laatste gedeelte van die affiliate marketing. Dat zijn de links van de bekende brokers. Degene die eigenlijk bovenaan staan, waar ik het meest over praat. En ik probeer hier dan ook zo eerlijk en open mogelijk over te zijn. Ik raad deze producten aan de ene kant omdat ze zelf gebruik. Dus veel praat ik over de Giro, over FlatEx, over Bink. Bij al deze brokers heb ik gewoon aandelen in gebruik. En ik maak er ook eigenlijk wekelijks gebruik van deze programma's. Of het zijn producten die ik eventueel aan zou willen raden. Omdat ze niet bij mij passen, wil dan niet zeggen dat ze niet bij jou passen. Ik denk juist zelf dat ze bij jou passen. En dat ze helpen jouw doelen in de toekomst te behalen. Dus het zijn producten waar ik echt wel in geloof. En ook daar zijn natuurlijk weer affiliate links van te vinden onder deze video. Nou, die twee dingen samen voor elke... persoon die zijn eigen via zo'n programma aanmeldt, krijg ik een vergoeding. Maar je zult wel zien dat natuurlijk Bink, FlatEx en de Giro, dat zijn de grootste programma's waar ik het meeste mee verdien. En juist door gebruik te maken van die links, zoals gezegd hieronder, steun je het kanaal natuurlijk. Ik krijg er een financiële vergoeding voor. En die investeer ik eigenlijk volledig terug in het kanaal. Aan de ene kant in apparatuur zoals camera's of podcast installaties hierachter. Dingen voor in de toekomst. De kwaliteit van mijn kanaal omhoog te brengen. Of ik koop er aandelen van. En juist over die aandelen ga ik dan weer praten. Ik ga daar dingen uitleggen. Ik ga dingen proberen misschien wel. Ook dat wil ik in de toekomst trouwens gaan doen. Bijvoorbeeld een bedrag van €500 beginnen en een bepaalde strategie volgen. Kijken hoe dat werkt. Nou, al die dingen verdien ik dus eigenlijk met mijn YouTube kanaal. Maar ik investeer ze in principe ook weer terug om het verder te laten groeien op de lange termijn. En het is een heel erg leuk inkomen, maar je kunt er nog niet op vertrouwen. Er zijn ook dagen dat ik niks verdien met bepaalde programma's. Waar het precies aan ligt, weet ik niet. Je zou denken dat het een beetje verhouding houdt met de populaire video's op mijn kanaal. Of een week populair is of niet. En ook zijn er enkele transacties van vorige maand nog afgekeurd. Dat zorgt er eigenlijk voor dat er deze maand dus eigenlijk iets minder bij staat. Anders was ik misschien wel dus over die €10,000 heen gegaan. Maar gelukkig zijn ook veel transacties inmiddels wel goedgekeurd. Dat geld heb ik dus inmiddels al op mijn rekening gekregen en de helft daarvan gebruik ik om aandelen te kopen. En dat is eigenlijk meteen het onderwerp wat ik nu wil gaan behandelen. Dus laten we meteen maar beginnen met mijn eigen vermogen. Hoe is dat de laatste 3 maanden dus eigenlijk verder gegaan? Oké, we zijn aangekomen op de computer en zoals je misschien kunt zien, zie je ook meteen mijn scherm hier naast me. Dit is het Excel document of het Numbers document eigenlijk wat ik gebruik om elk kwartaal mijn vermogen bij te houden. Voor mensen die het nog niet eerder hebben gezien, even korte uitleg. Als we hier eigenlijk per kolom zien we eigenlijk elk kwartaal. Dus de eerste van elk kwartaal zien we staan. Vandaag werken we dus in degene van 1 oktober. Deze kolom werken we. En uiteindelijk zal ik op het einde van het jaar dan ook nog iets invullen. Waardoor je eigenlijk per kwartaal kunt volgen hoe het er nou eigenlijk voor heeft gestaan. Dus laten we beginnen aan de bovenkant met bezittingen. Zoals je ziet, die zijn wat gegroeid de laatste kwartaal. Eigenlijk flink wel wat. Nou, hoe komt dat? Aan de ene kant vanwege mijn huis. Gewoon elke maand 0,5% doe ik er geloof ik bij of elk kwartaal. Mijn auto wordt gewoon automatisch iets minder waard met €500 per kwartaal heb ik gezegd. Inrichting hou ik hetzelfde, hetzelfde als mijn eigen vermogen. In mijn eenmanszaak verwacht ik gewoon dat het een beetje hetzelfde blijft. Vervolgens komen dan de betaal- en spaarrekening. Die zijn ten opzichte van vorig kwartaal wel wat toegenomen. Maar nog altijd minder dan het begin van het jaar. Maar op zich maakt dat eigenlijk ook niet zo heel veel uit. Samen wil ik het gewoon een beetje rond de €8,000-€9,000 houden. Omdat dat een keer of 6 mijn maandelijkse kosten zijn. Dus mocht er nog ooit iets gebeuren, dan heb ik nog een buffer van 6 maanden om alles door te blijven betalen. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Wat dan het interessantste is, zijn eigenlijk mijn beleggingen. En hier zie je dan ook de aanbieders die ik gebruik. Bink, de Giro, Peaks, Brand New Day, FlatEx, Bucks. Zoals gezegd, al deze aanbieders staan ook vermeld onder deze video. Dus als je gebruik wilt maken van een van deze aanbieders, gebruik dan een van mijn links. Dan gaan we bovenaan gaan beginnen bij Bink. Daar zit op dit moment iets over de €14,000 in. Gevolgd dus eigenlijk door de Giro met €11,500. Dit is dus niet heel erg gestegen de laatste tijd. Ik heb daar niet zoveel bij gekocht, moet ik zeggen eerlijk.
Bij Peaks is juist wel weer heel erg gestegen. Natuurlijk vanwege die inkomsten die ik de laatste maanden heb gehad. Dus afgelopen maand was dat €55. Die maand daarvoor €405. Al die inkomsten die ik eigenlijk krijg van mensen aanmelden, die komen hier natuurlijk bij. Plus alle transacties die ik zelf doe, die afgerond worden, komen hier ook nog bij. Brand New Day is elke maand €100 voor mijn pensioenbeleggen. FlatEx, ik heb er nog niet heel veel mee gedaan zoals je kunt zien. Ik heb volgens mij een indexfonds gekocht en AMD. Ja, helaas iets gedaald. En zoals straks al heb laten zien, de aandelen van Bucks, €37,74. Dan zul je dus zien dat ik uiteindelijk op net geen €31.000 aan belegd vermogen uitkom. En ga je dat dan weer vergelijken met een kwartaal eerder, toen het 27,5 was, kun je dus ongeveer zeggen dat ik wel 10% erop vooruit ben gegaan in de laatste 3 maanden. Waar ik dan juist wel geld in heb geïnvesteerd de laatste maand eigenlijk zelfs nog, is een cryptocurrency. Ik heb er 1 keer €2000 in gestopt. Toen heb ik Bitcoin gekocht. En dus anderhalve week geleden, toen de beurs, of de beurs moet ik eigenlijk niet zeggen, toen de koersen van crypto zo hard onderuit gingen, toen heb ik nog €1000 bijgelegd in verschillende crypto's eigenlijk. Ja, dat is uiteindelijk wel weer een beetje gestegen, maar juist door die eerste klap van Bitcoin ook nog, sta ik in ieder geval nog onder de €3000 die ik heb ingelegd. Maar ook dit was weer zoiets, ik wil er wel graag aan meedoen. Ik geloof heus wel dat het waarde en toekomst heeft eigenlijk. Alleen ik wil er niet te veel geld in stoppen. Dus als ik op deze verhouding een beetje aanhoud, tussen de 5% en 10%, omdat ik het wat risicovoller vind, net zoals eigenlijk met Tesla, dan vind ik gewoon leuk om een positie erbij te hebben, om spreiding te hebben, om eventueel als het goed gaat ervan kunnen profiteren. Mocht het nou helemaal niks worden, dan ja, het is €3000, dat is jammer, maar je ligt er natuurlijk ook weer niet wakker van. En kijken we dan naar het volgende onderdeel van om je eigen vermogen te berekenen. Behalve bezittingen heb je ook schulden. Ook ik heb schulden. Nou, die zijn dus €156.000 ongeveer. Het grootste gedeelte komt natuurlijk van je hypotheek samen met de starterslening. Nou, daar los ik gewoon elke maand op af en ik probeer ook af en toe extra af te lossen. En ook de studieschuld. Ja, aangezien het rentepercentage 0 euro of 0% is en ik dus eigenlijk geen rente betaal, doe ik het niet sneller dan nodig is eigenlijk. Het minimum wat ik moet betalen is volgens mij €45. Ik heb er €100 van gemaakt, zodat het wel iets sneller gaat. Maar het is nou ook niet dat ik gemotiveerd word om in één keer die €2000 af te lossen. Natuurlijk zou dat er leuker uitzien dat je dan een schuld minder hebt. Maar aangezien het tegen 0% rente is, ja, doe ik het op deze manier en ben ik alsnog binnen 20 maanden klaar. En op die manier kom je dus uit op een eigen vermogen, zoals gezegd, €310.000 bezittingen, min €156.000 schulden, op €154.000 en €600 aan vermogen. En behalve dat ik dus eigenlijk ook €10.000 inkomen had de afgelopen maand, zien we hier ook het bedrag €10.000 terugkomen. Alleen dan vermogensgroei in het laatste kwartaal van €144.000 naar €154.000. Nou, waar ligt dat aan? Niet zo heel erg eigenlijk aan je bezittingen, want dat is eigenlijk een beetje gelijk gebleven. Het is vooral een beetje dus mijn beleggingen die goed zijn gegaan, zoals gezegd wat nieuwe aanbieders, wat zelf wat extra ingelegd en ook cryptocurrency waar ik wat in heb geïnvesteerd. En natuurlijk schulden die juist weer minder waard zijn geworden. De laatste 3 maanden dus €2000 minder aan schuld, juist omdat je dingen af hebt gelost, af hebt betaald. En daardoor zorgt het dus voor dat mijn vermogen uiteindelijk €10.000 er is op vooruit gegaan in de laatste 3 maanden. En ook procentueel gezien is dit natuurlijk leuk als je gaat kijken en vergelijken met het begin van het jaar, toen nog €136.000 of €137.000 was. Zoals je ziet staan we in het groen voor de laatste 9 maanden eigenlijk, met 13% geplust. Tot zover dus mijn eigen vermogen en dan wil ik de video afsluiten met mijn verwachtingen voor de rest van het jaar. Het eerste wat ik natuurlijk hoop is dat ik mijn passieve inkomen weet vast te houden. Dat ik de bedragen die ik nu verdien hiermee in ieder geval weet vast te houden en mogelijk zelfs nog weet te verbeteren of te verhogen in de toekomst. Punt 1 is dat natuurlijk via YouTube. Ja, dat zal wel gaan groeien, dat zal wel gaan toenemen. Omdat ik gewoon elke week 2 of misschien wel 3 video's ga maken. Dus mijn aantal kijkers, abonnees zal toenemen en dus ook mijn advertentieinkomsten zullen gaan toenemen, is de verwachting in ieder geval. Maar zoals gezegd wil ik ook buiten YouTube meer content gaan doen. Ten eerste in onze eigen blog, waar ik eigenlijk veel meer uitgebreide informatie wil gaan
neerschrijven, dat mensen het rustig kunnen lezen. Mensen die via Google binnenkomen in plaats van via YouTube. Dus een andere doelgroep bereik ik. Maar zo kan ik ook heel diep ingaan op een bepaald onderwerp. Het een beetje behandelen in een video en de rest doorverwijzen naar de website. Dat mensen daar rustig alle ins en outs kunnen lezen van een bepaald onderwerp. Maar denk ook bijvoorbeeld dus meer aan Instagram doen, meer aan Twitter doen en meer aan Facebook doen. Dat zei ik vorige maand ook al, maar ja, ik heb er gewoon niet altijd de tijd voor om dat soort dingen te doen. Maar het staat zeker al op de agenda. En wat ik ook nog dit jaar hoop te doen, ook al iets wat langer op de agenda staat, is of een cursus of een e-book uitbrengen. In ieder geval een product waar eigenlijk veel informatie samen staat gevoegd. Want nu heb ik elke week een onderwerp van deze kant, van die kant en eigenlijk niet altijd in een chronologische volgorde. Juist dat zou ik wel eens willen doen, bijvoorbeeld in een cursus of in een e-book. Beide gevallen zal ik het in ieder geval gratis aanbieden. Nou denk je, waarom zou je het in godsnaam gratis aanbieden, al die informatie? Nou juist, misschien wel weer door die affiliate links te gebruiken, betaal je me eigenlijk toch terug als je daar gebruik van maakt. En dan hoef ik dus niet aan het product zelf te verdienen, maar dan verdien ik het wel via de affiliate marketing die erin zit verwerkt. Juist op die manier denk ik dat de meeste mensen geholpen worden. De drempel voor mensen om deze informatie tot zich te nemen is veel lager. En uiteindelijk zal ik er toch een vergoeding voor krijgen op de een of andere manier. En daar ben ik dus gewoon heel open over. Als iemand zijn eigen via zo'n link aanmeldt, helpt die mij. Maar ik denk ook zeker dat het product wat ik aanraad, dat die persoon helpt. Zeker in de toekomst. Dus ja, eigenlijk zijn we allebei mee geholpen. En juist op die manier hoop ik dus in de toekomst ook mijn passieve inkomen te vergroten. Zoals eerder al in de video gezegd, probeer ik ongeveer de helft van mijn inkomen eigenlijk te gebruiken om te gaan beleggen. Of te investeren in ieder geval. De helft daarvan reserveer ik of voor belastingen of misschien investeringen in mijn kanaal. Maar in ieder geval voor de korte toekomst wil ik nog in ieder geval naar vastgoed kijken. Dat heb ik ook in de vorige video besproken. Interessante aandelen. Juist wat REITs, dus vastgoed ETF's waar ik naar aan het kijken ben. Omdat dat nog een onderdeel, een sector is waar ik niet zoveel bezig mee ben. Maar waar ik wel eigenlijk voor de toekomst in ieder geval wel ja, groei zie. En ook probeer ik nog een beetje cash achter de hand te houden. Ja, de verwachting dat er een crisis aankomt is er altijd wel. Maar juist ook van dipjes die zullen komen in bepaalde sectoren, in bepaalde bedrijven, dat ik dan op zo'n moment kan profiteren. Nou, laatst zagen we dat bij Tesla. Die ene dag ging het 8% onderuit. De dag erop ging het 6% omhoog. Juist op die dag dacht ik nog, zal ik Tesla bijkopen? Maar ook crypto was toen 25 of 20% omlaag gegaan. Dus toen heb ik besloten om juist daar geld in te stoppen. Omdat ik waarschijnlijk, ja, ik wilde eigenlijk gewoon iets meer spreiding, ook in crypto. En omdat daar misschien de rendementen op korte termijn wel wat hoger zijn. Maar in ieder geval voor dat soort momenten zou ik graag wat geld achter de hand willen hebben. Juist dus om misschien wel 1000 euro op zo'n dag in te leggen en de dag erop al 6% rendement te maken. En zoals je net zag ook in mijn document op de computer, ik heb nog niet echt een verwachting voor het einde van het jaar wat betreft mijn eigen vermogen. Maar ik hoop een beetje dit uit te kunnen breiden naar 165.000 euro. Dus dat er ongeveer 10.000 euro eigen vermogen bij komt in het laatste kwartaal. Natuurlijk hangt dat aan de ene kant af van mijn inkomen. Ja, mijn loondienst, dat zal wel hetzelfde zijn, maar juist mijn passieve inkomen. Juist omdat ik dus de helft daarvan ga investeren. En voor de rest hangt het natuurlijk af van de beurs. Wanneer de beurs gewoon netjes doorgroeit, zal ik dit bedrag wel halen. Komt er nou een keer een crisis, ja, dan zal het dus zo zijn dat mijn eigen vermogen afneemt. Maar ja, dat biedt ook weer kansen, omdat ik dan goedkoper aandelen bij kan kopen. Dus het zal sowieso interessant worden in zo'n situatie. Ja, hoe dat precies afloopt, dat vertel ik alweer over 3 maanden in een video. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze video. Vond je het een leuke en interessante video? Geef even een duimpje omhoog. Vond je wat minder? Geef een duimpje omlaag. Of laat in ieder geval in de reacties onder deze video weten wat je minder vond. Of misschien ook wel wat je goed vond. Die feedback neem ik in ieder geval mee naar de volgende video. Zoals gezegd, alle informatie en links naar artikelen of aanbieders die ik heb genoemd in deze video vind je onder deze video terug. Dus mocht je gebruik maken van een van de links onder deze video, alvast bedankt, want daarmee steun je het kanaal en kan ik dus video's zoals dit blijven maken. Maar natuurlijk kun je ook gewoon onder de video nog reageren als je vragen of opmerkingen hebt. En daar vind je trouwens ook de link naar onze Discord chat, waar we inmiddels met meer dan 500 mensen over dit soort onderwerpen praten. En als je nog geen lid bent van dit kanaal, maar je zit nog wel steeds te kijken, is het dus waarschijnlijk een interessante video geweest. Zoals gezegd maak ik elke week 2 video's, die gaan over persoonlijke financiën, investeren, beleggen of passief inkomen. Dus zijn dat onderwerpen die je leuk vindt, waar je meer over wilt zien, klik hieronder op abonneren, klik op het bel-icoontje. Dan krijg je altijd een melding als ik weer een nieuwe video online zet. En dan zie ik je graag in de volgende video weer terug.